Goedemiddag allemaal. Buenas tardes a todos. Ik vind het fijn om een keer in Den Haag te kunnen zijn. Estoy muy feliz de estar aquí en Den Haag, En een gemeente die Spaans sprekend is. de una iglesia que habla español. Als ik in Aruba was of in andere Caribische eilanden, Si estuviera en Aruba o otra isla del Caribe, dan heb ik menige keer in een Frans sprekende of in een Spaans sprekende kerk gesproken. allá yo prediqué una vez en una iglesia que habla hispano. Maar ik heb gemerkt dat alleen maar zijn in een Spaanse kerk je niet helpt om Spaans te leren. Dat als je in de Spaanse kerk alleen maar in de Spaanse kerk bent, Que si estás solo en una iglesia que habla español, dat je daar nog geen Spaans leert. eso no significa que ya puedes hablar español. Ik moet daar wat meer tijd in sparen, wat meer tijd in steken. Yo tengo que investir más tiempo en iglesias españoles para aprender Er zijn español. plannen om van het voorjaar weer terug te gaan naar die landen. Tengo planes de ir a Islas del Caribe el final del año En ook Colombia en Ecuador te bezoeken. y también estaré en Colombia y Ecuador. En dan zal ik waarschijnlijk wel weer Spaans spreken. Y entonces estaré hablando un poquito más de español. Uit welke landen komt u eigenlijk? ¿De qué países vienen ustedes? Colombia, Santo Domingo. Curaçao. En dan toch Spaans? Oké. Nou, ik hoop die landen dat we verder te kunnen bezoeken. Yo deseo visitar todos esos países. Fijn dat u ook bent gekomen met het mooie weer, dat toch in een kerk hier te komen zitten. Qué bien que ustedes vinieron acá, aunque hace un buen tiempo. Het is jammer in zo'n kerk te zitten, maar goed, we zullen het hopelijk toch fijn hebben met elkaar. Y vamos a tenerlo muy chévere con Om het nosotros. woord van God samen te lezen en over na te denken. De leer la palabra de Dios y de meditar en ella. Dit thema wat jullie hebben uitgekozen, wat is voorgesteld, El tema que han propuesto, de eindtijd, los últimos tiempos, is geen gemakkelijk thema. no es un tema fácil. Het is niet gemakkelijk als je alleen maar in de Bijbel kijkt, No es fácil si lo lees en la Biblia maar ook niet om er vandaag over te spreken. y tampoco de hablar hoy en día. Ik weet niet of je een beetje de ontwikkelingen volgt in Nederland. No sé si ustedes están siguiendo los desarrollos en Holanda. In de afgelopen maanden is er heel wat discussie ontstaan En los últimos meses ha habido mucha discusión rondom een persoon, Frank Ouweneel, sobre un hombre que se llama Frank Ouweneel, die ook eindtijdstudies geeft que da estudios sobre los últimos tiempos, en heel wat, laat ik zeggen, mooie verhalen vertelt. que cuenta muchas historias bonitas Dingen die vandaag de dag gebeuren in de maatschappij en in de natuur. que pasa hoy en día en la sociedad y la naturaleza En die er ook mooie beelden van kan laten zien. y que muestra muchas fotos bonitas. En CNN citeert. Y CNN dice, En de NASA citeert. y NASA dice, En andere belangrijke overheidsorganisaties. y muchas otras organizaciones. En een prachtige mooie PowerPoint presentatie kan laten zien. Y él da una bonita presentación sobre los últimos tiempos. Maar er zaten een paar studenten in zijn gehoor. Y cuando él estaba dando la presentación, había estudiantes ahí Journalistiek. de periodismo En die gingen navragen of de informatie die hij verstrekte wel klopte. y preguntaron si realmente la información que le estaba dando era correcta. En ze hebben eerst aan hem zelf gevraagd, aan meneer Ouweneel gevraagd van kun je ons je bronnen geven? Y preguntaron a él, ¿tú nos puedes dar tus fuentes? En vervolgens zijn ze zijn bronnen gaan controleren. Y después fueron a controlar las fuentes. En toen bleek dat de bronnen of niet bestonden. Entonces vieron que las fuentes que él tenía, algunas no existían. En als ze al bestonden, werden ze fout geciteerd. Y si existieran, eran citadas de una forma errada. Het schijnendste voorbeeld vond ik. Y el ejemplo más raro que encontré, Dat hij een schitterende mooie kaart van de hele wereld liet zien. él mostró un mapa de todo el mundo. En dat een kaart was waarin van groen tot rood was gekleurd, de kleur van de zeeën. Y ahí estaban los colores de verde hasta rojo. Ja, en dan werd er vervolgens gezegd hoe roder de zee, hoe meer de zee radioactief zou zijn. Y decía que más rojo esté el mar, más tenía radioactividad. En de meeste radioactiviteit zou dan hier bestaan tussen, laten we zeggen, Amerika en Europa. Y la mayoría de la radioactividad sería entre Estados Unidos y Europa. En er was een publicatie van NASA.
Y era una publicación de NASA. En dan ging kijken en toen gingen ze controleren of dat wel klopte. Y fueron a controlar si eso realmente era así. En toen bleek het niet een kaart te gaan van radioactiviteit. Y no era un mapa de radioactividad, Maar over het zoutgehalte van de zee. pero era del sal de la tierra, del agua. Ik vond het heel schrijnend om dat te horen van een Bijbeluitlegger, om dan daarmee de Bijbel aantrekkelijk te maken. Y me pareció muy raro que alguien trajera esas cosas erradas para hacer la presentación más atractiva. Ik ga u dat vandaag niet doen. Yo no voy a hacer esto hoy. Ik ga u proberen uit de Bijbel dingen te laten zien en dan vervolgens mag u zelf conclusies trekken. Ik ga u wel een beetje helpen. Yo os voy a mostrar cosas de la Biblia y para que tú puedas sacar tus conclusiones y te puedo ayudar en esto. We beginnen niet aan de kant van de wereld te kijken, maar we beginnen aan de kant van God te kijken. No empezamos a ver del lado del mundo, pero del lado de Dios. We kijken naar het woord van God. Vamos a ver la palabra de Dios. En vervolgens trekken we voorzichtig, heel voorzichtig conclusie naar vandaag. Y de ahí vamos a sacar conclusiones muy cautelosamente a lo que pasa hoy. Er is nog een punt waarom het moeilijk is om te spreken over de eindtijd. Y también es un punto más para que es difícil hablar de los últimos tiempos. En dat is om het volgende, omdat er namelijk van de week een brief gekomen is van 3-4 predikanten. Que la semana pasada había una carta de 3 predicadores. Die de uitleg die in onze kerken gewoon zijn. Que las explicaciones que en nuestras iglesias son normales. Dat die aan de kant schuift en zegt het is fout. Y lo pone a un lado y dice no, eso es errado. Die zeggen onder andere dat er geen plaats meer is voor het volk Israël in het land. Que dice que ya no puede ser que el pueblo de Israel esté en su país. Eso no es nada bíblico. De terugkeer van Jezus Christus naar deze aarde, naar de stad Jeruzalem, op de Olijfberg, is niet meer aan de orde. Que Jesús volverá en el monte de Olivos en Jerusalén, eso ya no aplica. Predikanten die dat openlijk verkondigen. Predicadores que lo proclaman abiertamente. Maar ik hoop toch dat wij met z'n allen, ondanks hoe je over de eindtijd mag denken. Pero espero que entre todos nosotros, no importa lo que pienses de los últimos tiempos, dat wij toch nog steeds de wederkomst van Jezus Christus verwachten, of niet soms? Pero que todos esperamos la vuelta de Jesucristo. Amen. ¿Sí o no? Amen. Oké. Laten we duidelijk zijn, hè? Jezus Christus heeft zelf gezegd, Hij komt terug. Jesús mismo dijo, yo volveré. In de laatste nacht van zijn leven zei hij tegen zijn discipelen. En la última noche de su vida aquí en la tierra dijo a sus discípulos. In Johannes hoofdstuk 14 vers 1. En Juan 14 versículo 1. Ik ga heen tot mijn Vader om uw plaats te bereiden. Yo voy a mi Padre a preparar lugar. En als ik heen gegaan ben en plaats bereid heb. Y cuando haya preparado lugar, kom ik weer. Volveré. En zal u tot mij nemen. Y os llevaré hacia mí. Opdat u zijn moogt waar ik ben. Para que estéis donde yo esté. Lieve vrienden, dat is onze verwachting toch? Amigos, este es nuestra esperanza. En als wij inderdaad over de eindtijd met elkaar gaan praten, is dat eigenlijk een beetje in het licht van de terugkomst van Jezus Christus. Y si vamos a hablar de los últimos tiempos, tiene que ser enfocado en la vuelta de nuestro Señor Salvador Jesucristo. Er zijn, als je de geschiedenis van de kerken kijkt, si miras a la historia de la iglesia, in de afgelopen eeuwen, en los últimos siglos, dan zul je zien en ontdekken dat daar waar de verwachting van de terugkeer van Jezus Christus verdwijnt, que verás que en la historia donde la iglesia empieza a quitar la expectativa de la vuelta de Cristo, het christelijk geloof geworden is een religie. Que la iglesia empieza a ponerse una religión. Ik bedoel daarmee te zeggen, gewoon laten we maar zeggen, een leer over hoe je moet leven. Se torna una enseñanza como vivir. Maar het geloof in Jezus Christus is geen religie. Pero la fe en Jesucristo no es una religión. Maar is een verbondenheid met Hem die opgestaan is uit de doden. Pero es un pacto que tenemos con Él que resucitó de los muertos. Y que quitó nuestros pecados. En hij zal terugkeren om ons bij Hem te halen. Y volverá para buscar su pueblo. Is een verbondenheid van liefde van Hem tot ons. Es un pacto de amor de Él para con nosotros. En een verbondenheid van liefde van ons naar Hem. Y de nosotros para Él. Dat is geloof in Jezus. Esto es creer en Jesucristo. En daarom verwachten wij Hem. Y por eso esperamos a Él. En daarom is het zo belangrijk om met elkaar na te
te denken over de eindtijd. Y por eso es importante pensar todo sobre los últimos tiempos. Het zal niet altijd even gemakkelijk zijn vanmiddag. Hoy no va a ser siempre muy fácil para entender. We gaan dingen in de Bijbel bekijken. Vamos a ver cosas en la Biblia Het kan soms een beetje moeilijk zijn. que puede a veces ser un poco difícil, Maar we gaan het proberen eenvoudig uit te leggen. pero vamos a tratar de explicar muy simplemente. Sommige dingen moet u even van mij aannemen, want ik heb niet te veel tijd om het helemaal uit te kunnen leggen. Algunas cosas tú tendrás que tomarlo por así, porque no voy a tener mucho tiempo para explicar todo a detalle. Want we pakken maar één punt uit de toekomstverwachting. Pero solo vamos a poner un punto de lo que esperamos en el futuro, Namelijk de eindtijd. o sea, los últimos tiempos. Er zijn veel meer dingen, veel meer elementen die daarmee verbonden zijn. Hay muchos elementos que están conectados entre sí. Dus sommige dingen moet je even van mij aannemen. Je mag daarna vragen bij de vragenbespreking. Y algunas cosas tú puedes después preguntarme a mí después en tiempo de preguntas. En ik hoop aan het eind van de middag dat het dan zo is dat we met meer spirit, met meer energie, eigenlijk ons geloof uitleven in deze wereld en de verwachting van Jezus Christus levendiger wordt. Y espero que al final de este seminario tengamos un espíritu más activo para los últimos días y esperemos con más fuerza la vuelta de Cristo. Goed, waar gaan we het vandaag over hebben met elkaar, vrienden? ¿Sobre qué vamos a hablar hoy? Wat is de eindtijd? Dat is eigenlijk de eerste vraag die je zou moeten stellen. ¿Qué es el fin de los tiempos? Wat bedoelen we eigenlijk met eindtijd? ¿Qué significa el fin de los tiempos? Het einde van wat? ¿El fin de qué? Van de tijd ¿Del tiempo of een bepaalde periode? o de un periodo? Die eindtijd dan al begonnen of van wanneer begint die eigenlijk? ¿Ha empezado ya los últimos tiempos? Is die begonnen 100 jaar geleden? ¿Empezó 100 años atrás? Of zal die over 10 jaar beginnen? ¿O empezará en 10 años? En als die begonnen is, wanneer stopt die dan? Y si ha empezado, ¿dónde va a terminar? Vraag waarover we met elkaar zullen nadenken vanmiddag. Preguntas que vamos a discutir hoy. Een andere vraag die we ons moeten stellen is natuurlijk de vraag: waar loopt het op uit dan in de eindtijd? La otra pregunta es, ¿dónde culminará todo esto? In de zin van, God gaat dan iets beginnen in die eindtijd, of er gebeuren dingen in die eindtijd. ¿Qué pasará en los últimos tiempos? ¿Qué va a hacer Dios de nuevo en el último tiempo? Goede dingen of foute, kwade dingen. ¿Buenas cosas o cosas malas? Maar wat gebeurt daar dan mee? ¿Y qué va a pasar con todo esto? Waar eindigt dat dan? Waar werkt God naartoe in die eindtijd? ¿Dónde llevará Dios el último tiempo? Nou, we gaan vervolgens kijken naar een paar opmerkelijke personen en gebeurtenissen in de eindtijd. Y después vamos a ver personas notables y acontecimientos notables que van a pasar en los últimos tiempos. En tot slot, want ik kan er net niet op zien, moet ik eigenlijk kijken dat nog een beetje kan veranderen, maar straks even. Ja. Dat is de morele kenmerken van de eindtijd. Y vamos a ver también la característica moral de los últimos tiempos. Je zou kunnen zeggen, handelen, denken mensen in de eindtijd anders als daarvoor. Puedes pensar cómo van a actuar las personas diferente, pensar diferente que antes que los últimos tiempos. Belangrijke dingen. Dus we hebben de 5 punten waar we vanmiddag met elkaar kort zullen doorlopen. Esos son los 5 puntos que hoy vamos a estar hablando aquí. Wat is de eindtijd? ¿Qué es los últimos tiempos? Is het einde al begonnen of wanneer begint die? ¿Ya ha empezado o cuándo empezará los últimos Waar tiempos? loopt het op uit? Wat is het eindpunt? ¿Cómo culminará todo esto? Er zijn opmerkelijke personen en gebeurtenissen in de eindtijd. Hay personas y cosas que van a pasar en los últimos tiempos. En vervolgens handelen, denken mensen anders in de eindtijd. Y al final van a pensar la gente diferente en los últimos tiempos. Van a actuar diferente. Goed. Het eerste wat ik je wil laten zien als we dat bedoel ik. Als we met elkaar willen praten over de eindtijd, Cuando queremos hablar de los últimos tiempos, moeten we eerst maar eens praten over de tijd. tenemos que hablar del tiempo. De tijd namelijk die begonnen is hier aan het begin. El tiempo empezó en el principio. God is ooit begonnen aan het begin Dios empezó en el principio a hacer cosas en gaat door tot aan het einde. y va hasta el final. Nu gaan we niet te veel over het begin meer hebben, dat is de schepping. No vamos a hablar mucho sobre la creación de todo, Maar we gaan een beetje naar het einde toe kijken. pero vamos a mirar al final de todas las cosas. Dus God werkt van het begin naar het einde toe. Dios trabaja del principio hasta el final. En middenin daarin staat het kruis van onze Heer Jezus Christus in die tijd. Y en el medio está la cruz de nuestro Señor Salvador Jesucristo. De Bijbel staat in Galaten hoofdstuk 4
La Biblia dice en Galatas capítulo 4, in de volheid van de tijd, en el cumplimiento de los tiempos, zond God zijn zoon. Dios envió su Hijo. Eigenlijk zou je kunnen zeggen, dit was hier de volheid van Gods tijd. Y entonces podemos decir que esto fue la plenitud del tiempo de Dios. En Gods grote plan was door de zending van zijn zoon. El plan perfecto de Dios enviar su único Hijo. Om al de beloften die hij had gedaan in het Oude Testament, Para que todas las promesas que Él hizo en el Antiguo Testamento, om die hier al in vervulling te laten gaan. para que cumpliese ahí. Maar het is niet gebeurd. Pero no ha pasado. Hoewel, een klein beetje is het gebeurd. En laten we zo zeggen, het is gebeurd voor hen die geloven. Eso solo ha pasado ahora para los que creen. En zij die geloven mogen nu al deel hebben aan die geweldige beloften die God straks en helemaal aan het einde in vervulling zal gaan. Y los que creen ya pueden participar en todas las promesas de Dios que Dios ha derramado sobre su pueblo. Deze periode van begin tot eind heeft God opnieuw weer ingedeeld in andere perioden. Eerst weer een periode van Israël. Ese tiempo del principio hasta el final Dios también lo ha partido en otros periodos más pequeños. El periodo de Israel, Dan de periode van de volken. el periodo de los gentiles. En dan vervolgens vind je, in de periode van de volken, vind je ook de gemeente van de Heer Jezus Christus. Y en el tiempo de los gentiles también tú encuentras el tiempo de la iglesia. En vervolgens vind je dan de tijd, dat al die tijdperioden in vervulling gaan in de eindtijd. In de eindperiode, laten we zeggen, in het 1000-jarig vrederijk. Y vamos a ver como todos esos tiempos se van a unir en un solo tiempo que será el milenial de Cristo. Dit is straks waar God naartoe werkt, naar zowel de gemeente van de Heer Jezus Christus. Eso es donde Dios quiere llevar que la iglesia de Als Jesús, de gemeente gekocht door alle gelovigen, como todos los comprados por Cristo, plus vervolgens alle volken die dan nog leven, y luego todos los pueblos que vivirán en aquel tiempo, samen zullen leven in een geweldig rijk onder de gezegende regering van onze Heer Jezus Christus. vivirán juntos en un solo reino de Cristo Jesús. De tijd van de volken zullen we nu als eerste met elkaar bespreken. Want als we gaan kijken namelijk wat eindtijd is, moeten we de Bijbel nagaan. Wat zegt de Bijbel over de eindtijd? Vamos a ver el tiempo de los gentiles, vamos a ver qué dice la Biblia sobre este tiempo. Ik stel voor dat we samen uit de Bijbel eerst een vers lezen uit Lucas hoofdstuk 21. Vamos a leer en Lucas capítulo 21. In Lucas hoofdstuk 21 vers 24. Lucas 21, versículo 21. 24, perdón. Vers 24 lezen we. En zij zullen vallen door het scherpte van het zwaard. Caerán a filo de espada En als gevangenen worden weggevoerd onder alle volken. y los llevarán cautivos a todas las naciones. En Jeruzalem zal door de volken worden vertrapt. Los gentiles pisotearán a Jerusalén Totdat de tijden van de volken zijn vervuld. hasta que se cumplan los tiempos señalados para ellos. We moeten dus zien inderdaad dat het hier gaat over twee dingen in deze tekst. Aquí vemos que habla de dos cosas en ese texto. In de eerste plaats, Jeruzalem zal worden vertrapt. Primero que Jerusalén sería pisoteada. En ten tweede, dat dit genoemd wordt de tijden van de volkeren. Y dice el tiempo de los gentiles. De eindtijd, we hebben gelezen hier in, pardon, ik zal opnieuw beginnen. Lucas 21 En Lucas 21, is een reden van de Heer Jezus over de laatste dingen. aquí habla Jesús de los últimos tiempos. En hij vertelt aan zijn discipelen wat er gaat gebeuren in de toekomst. Y él habla a sus discípulos qué va a pasar en el futuro. Soms schrijft hij terug naar het verleden. A veces él reflexiona al pasado, Pakt hij punten van het heden coge puntos del presente en brengt dat nou naar de toekomst toe. y lo lleva al futuro. En een van die punten die we daar hebben is dat Jeruzalem vertrapt zal worden door de volkeren. Y un punto aquí es que Jerusalén sería pisoteada por los gentiles. Het lijkt er alsof ons Jeruzalem toen de Heer dit sprak niet vertrapt was door de volkeren. Y cuando Jesús hablaba aquí, Jerusalén todavía no era pisoteada por los gentiles. Maar het is wel zo. De regeerders van Jeruzalem waren toen de Romeinen.
Eso parece, pero realmente era porque Israël estaba en aquel tiempo siendo guiado por los romanos. Maar de tijden van de volkeren waren toen nog niet vervuld. Pero los tiempos de los gentiles todavía no se había terminado. Met andere woorden, de tijd wat bij de eindtijd behoort, is de tijden van de volkeren. Cuando hablamos de los últimos tiempos, hablamos de los tiempos de los Dat gentiles. God zich met de volkeren op een hele bijzondere wijze bemoeit. Cuando Dios entonces se va a tratar con los pueblos. Gelukkig maar. Lo bueno es, Anders zat u hier niet. gracias a Dios, porque si Dios no hubiera tratado con los gentiles, no estuviera usted aquí. Want u bent geen Jood. Porque tú no eres judío. En ik ook niet. Y yo tampoco. God heeft zich bemoeid in de eindtijd En los met últimos- de volkeren. En los últimos tiempos Dios se preocupó con los gentiles. Niet alleen maar Israël, zijn uitverkoren volk van het geslacht van Abraham, No Israel solo es escogido, maar alle volkeren. pero todos los pueblos, Tot aan de verre eilanden hasta los confines de la van tierra, de Caraïben toe. hasta en el Caribe. Tweede punt wat we mogen zien namelijk is dat er nog iets van profetie is. Dat er profetie is in de laatste dagen. También podemos ver que hay profecías para los últimos tiempos. De eindtijd kun je vergelijken met de uitdrukking de laatste dagen. El último tiempo puedes hablar como los últimos días. Nou zullen we eens kijken in Handelingen hoofdstuk 2. Vamos a leer en Hechos capítulo 2. In Handelingen hoofdstuk 2, die beruchte, geweldige dag aan het begin van de geschiedenis van de kerk van de Heer Jezus Christus. Ahí vemos aquel gran día cuando empezó la iglesia de Jesucristo. Je moet goed begrijpen, Handelingen 2 is net zo belangrijk als kerst, lieve mensen. Tienes que entender que Hechos capítulo 2 es tan importante como Navidad. Het kerstfeest vieren wij geweldig. La Navidad la celebramos tan grande, Op de geboorte van Jezus Christus. el nacimiento de Jesús. Het paasfeest vieren we ook in onze kerken. La Pascua también la celebramos Want Jezus is verrezen in het graf. porque Jesús resucitó. Een geweldig feest. Qué fiesta maravillosa. Maar laten we niet vergeten wat er 50 dagen na de opstanding van Jezus Christus gebeurde. Pero no olvidemos que pasó 50 días después que Jesús resucitó. Dat staat geschreven in Handelingen hoofdstuk 2. Y eso está en Hechos capítulo 2. En wordt genoemd de Pinksterdag. Y se llama el día de Pentecostés. Want toen kwam Christus terug als het ware. Porque en ese día volvió Jesús, por ejemplo, Door zijn geest. por medio de su Espíritu Santo. Ja, hij is natuurlijk in de hemel, maar zijn geest is vanaf dat ogenblik met ons en in ons en door ons. Él está en el cielo, claro, pero su Espíritu está en nosotros, entre nosotros. En dat is gebeurd in Handelingen hoofdstuk 2. Toen Y is de eso- Heilige Geest gekomen. Y eso pasó en Hechos capítulo 2, cuando el Espíritu Santo descendió. Met geweldige krachten en tekenen, je kunt dat lezen. Con mucho poder y unción puedes leer todo esto. Met een van de belangrijkste signalen was dat ze spraken in allerlei talen. Y una señal grande fue que ellos empezaron a hablar en lenguas. En ze de mensen die in Jeruzalem waren, hoorden de grote daden van God spreken in hun eigen taal. Y la gente que estaba en Jerusalén de otros lugares escuchaban ellos hablando en sus propios En idiomas. het gebeurde met zulke kracht en verwarring, Eso aconteció con tanto poder y unción dat de mensen er een beetje verlegen van werden. que las personas se empezaron a poner verlegen. Ja, verlegen. Want de een zei, Porque uno decía, ach man, ze zijn vol van zoete wijn, ze zijn dronken. ellos están borrachos, Moet je naar luisteren naar zottemans geklap. están hablando bobadas. Maar anderen zeiden, ja wacht eens even, nee, ze spreken over de goede daden, grote daden van God. Y otros decían, no, ellos están hablando las buenas obras de Dios. Petrus zegt, wat je ziet en hoort in Handelingen 2, hè. Pedro dice aquí en Hechos 2, lo que ustedes ven y Daar escuchan, heeft ooit al eens een profeet over gesproken. Dios lo habló antes por un profeta. Nou, laten we lezen wat er staat in vers 14 en 15. Vamos a leer lo que dice el versículo 14 y 15. Want deze zijn niet dronken, zegt Petrus daar. Entonces Pedro con los 11 se puso de pie y dijo, Zoals u veronderstelt, want het is het derde uur van de dag. compatriotas judíos y todos ustedes que están en Jerusalén, Maar dit is wat gesproken is door de profeet Joël. En het zal gebeuren in de laatste dagen, zegt God, dat ik van mijn geest zal uitstorten op alle vlees. el versículo 16, en realidad lo que pasa es
lo que anunció el profeta Joel, sucederá que en los últimos días, dice Dios, derramaré de mi espíritu. En eigenlijk zou je moeten doorlezen als je wil, tot en met vers 22, tot en met vers 23. Y lo puedes leer después hasta el versículo 23. Lees het voor. Ya. Okay. Las hijas de ustedes profetizarán, tendrán visiones los jóvenes y sueños los ancianos. En esos días derramaré de mi espíritu aún sobre mis siervos y mis siervas y profetizarán. Arriba en el cielo y abajo en la tierra mostraré prodigios, sangre, fuego, nubes de humo. El sol se convertirá en tiniebla y la luna en sangre antes que llegue el día del Señor, día grande y esplendoroso. Y todo el que invoque el nombre del Señor será salvo. Deze dag, deze bijzondere dag die Petrus aanreikt. Ese día tan importante que Pedro trae aquí a hablar. En waardoor hij verwijst naar de profeet Joël. En que él lo conecta con el profeta Joel. Even een pauze, korte pauze. Ja. Wie heeft er ooit wel eens Joël gelezen? ¿Quién de ustedes alguna vez ha leído el profeta Joel? El libro de Joel. Toch wel? Ik zou tegen iedereen willen zeggen, je moet hem lezen. Yo quería decirle que es bueno que lo leas. Maar stel je voor dat je in de hemel komt. Porque imagínate que tú llegas al cielo. En je komt meneer Joël tegen. Y tú encuentras al profeta Joel allí. En hij zegt, ik ben Joël de profeet. Y él te dice, yo soy Joel el profeta. En je moet zeggen, ik heb er nog nooit van gehoord. Y tú digas, yo nunca escuché de ti. Dat is een beetje pijnlijk, hè? Eso será un poco doloroso. Als we een Bijbel vol hebben met allemaal profeten die we dan niet eens bekennen. Si tenemos una Biblia llena de profetas que no reconocemos. Lees de kleine profeten, het is niet gemakkelijk, weet ik wel. Lea los profetas pequeños, no es fácil, lo sé. Maar toch in ieder geval die profeten die in het Nieuwe Testament aangehaald worden. Pero es muy importante leer los profetas que en el Nuevo Testamento hablan de ellos. Petrus haalt Joël aan. Pedro trae a Joel. En hij zegt namelijk, maar ik ga nog een keer citeren, het zal gebeuren in de laatste dagen dat ik van mijn geest zal uitstorten op alle vlees. Dice, sucederá en el versículo 17 que en los últimos días, dice Dios, derramaré mi espíritu sobre todo carne. Nou, dan zou ik u bijna willen aanraden, gaat u nu eens even kijken wat er in Joël precies staat. Maar als Petrus dat citeert, dan moet je in Joël even gaan kijken. Ik zal het uit mijn hoofd vertellen vanwege de tijd. Maar je moet eigenlijk even kijken in Joël. Het is moeilijk opzoeken, maar als je hem kan vinden, moet je eens even kijken. Eso también lo puedes conferir también en el libro de Joel y estudiarlo bien qué dice precisamente Joel. Joël zegt namelijk dit, het zal gebeuren dat ik van mijn geest zal uitstorten op alle vlees. Joel dice, acontecerá que derramaré de mi espíritu sobre toda carne. Hij voegt helemaal niet in de laatste dagen. Él lo puso en los últimos tiempos. Hier zie je dat Petrus dat doet. Dat de laatste dagen dan zijn wanneer de geest van God op aarde wordt uitgestort. Pedro es el que pone aquí en los últimos días que derramaré de mi espíritu. Pero Joel solo dice derramaré de mi espíritu. Dus Petrus zegt als de geest van God is en wordt uitgestort, dan breken de laatste dagen aan. Dit zijn de laatste dagen. Entonces Pedro lo que dice aquí es que si el Espíritu de Dios es derramado sobre el mundo, entonces ya empezó en los últimos tiempos. Maar dan zeggen wij laatste dagen, Heer, bent u niet mis? Entonces, pero tú puedes decir, pero los últimos días, pero ¿cómo así? Si hace 2000 años. Wij leven ongeveer 2000 jaar later dan Petrus. Dat kun je toch onmogelijk laatste dagen noemen? Vivimos 2000 años después de Pedro. Entonces, ¿cómo podría ser los últimos tiempos? Hoe zit dat dan? ¿Cómo es esto? Nou, daar gaan we nog eens over hebben. Daar gaan we straks over hebben. Eso lo vamos a hablar más tarde. Want wat is het kenmerk van de laatste dagen? ¿Cuál es la característica de los últimos tiempos? Nou, dat hebben we gelezen hier in Handelingen 2. Lo hemos leído en Hechos capítulo 2. Het eerste is, Lo primero es, geest van God uitgestort op alle vlees. el Espíritu de Dios derramado sobre toda carne. Profetieën door mannen en vrouwen. Profecía por hombres y mujeres. Jongen en ouden. Jóvenes y ancianos. Ja, dat is belangrijk om vast te houden. Eso es importante. Vervolgens vinden we nog krachten in de schepping. Vemos que habrá señales en la creación. De zon zal veranderd worden, de maan zal veranderd worden. El sol se cambiará, la luna se cambiará. En, niet te vergeten als laatste, vlak voor de luisterrijke nacht van de Heer, namelijk dat
ieder die de naam van de Heer noemt, behouden zal worden. Y dice también que todo aquel que invoque el nombre del Señor será salvo. Ieder die de naam van de Heer noemt, zal behouden worden. Dat was voor Handelingen 2 niet mogelijk. Eso antes de Hechos capítulo 2 no era posible, Maar wel pas na Handelingen 2. pero sí después de Hechos capítulo 2. Toen ik dit een keer uitlegde in mijn eigen kerk, Cuando lo expliqué una vez en mi propia iglesia, zeiden ze, Pastor Jacob, luister eens. dijeron, Pastor Jacob, espera un momento. Het is waar, de Heilige Geest is uitgestort in Handelingen 2. Es verdad que el Espíritu Santo fue derramado en Hechos capítulo 2. Het is waar dat ieder die de naam van de Heer aanroept behouden zal worden. Es verdad que los que invoquen el nombre del Señor serán salvos. Kun je zien in het boek De Handelingen en wij zijn er het resultaat van. Lo puedes ver en Hechos y también nosotros somos el resultado de esto. Maar die tekenen aan zon, maan en sterren. Pero esas señales en la luna, el sol, estrellas, Het is waar, zeiden ze, dat er geprofeteerd mag worden. God geeft profetieën. es verdad que Dios profetiza. Maar die dingen die dan nog moeten gebeuren of die dan niet gebeurd zijn, hoe zit dat dan? Pero esas cosas que todavía no han pasado, ¿qué pasa con esto? Ik zei heel eenvoudig, Yo les dije muy simplemente, dat moet nog gebeuren. eso tiene que acontecer. Als we denken aan laatste dagen, Cuando hablamos de los últimos tiempos, dan moet je niet denken aan een kleine periode van 2-3 dagen. no tienes que pensar en un periodo de 2-3 días, Maar dan moet je denken aan een periode die door iets gekenmerkt wordt. tienes que pensar en un periodo que es caracterizado por algo. Ik ga het straks uitleggen aan een schemaatje. Yo voy a explicar ahorita un esquema. Het is namelijk bij ons, als wij denken aan laatste dagen, denken wij aan een paar dagen zomaar en dan gaat het voorbij. Nosotros cuando pensamos los últimos tiempos pensamos en algunos días. Als we op vakantie zijn, we hebben 14 dagen vakantie. Cuando tenemos 14 días de vacaciones, por ejemplo, En we hebben nog 2 dagen te gaan. y tenemos 2 días para seguir, We zeggen, we zijn de laatste dagen van ons verlof, van onze vakantie. decimos son los últimos días de nuestras vacaciones. Maar bij God heeft het begrip laatste iets andere betekenis. Pero para Dios el concepto de últimos días tiene otro significado. En daar zit eigenlijk iets in wat je daarvoor niet had. Hay algo ahí que antes no estaba. Voor Handelingen 2. Antes de Hechos capítulo 2, Geen Heilige Geest inwonend op aarde. no había el derramamiento del Espíritu Santo sobre la tierra. Geen profetieën door mannen en vrouwen en jongen en ouden. No había profecía de jóvenes, viejos, ancianos. En helemaal niet waar dat voor iedereen die naar de naam van de Heer aanroept behouden zal Y worden. tampoco era así que todos que invocaran el nombre del Señor eran God salvos. verbond zich aan Israël. Dios estaba conectado antes a Israel. En de wonderen en tekenen aan zon, maan en sterren waren er helemaal niet. Y las señales en el sol, la luna, estrella tampoco estaban. Je moet dus zeggen, dat ga ik al een klein beetje verklappen nu. Yo lo tengo que decir, yo lo voy a decir ya de De una vez. laatste dagen zijn begonnen in Handelingen 2. Los últimos tiempos empezó en Hechos capítulo 2. De eindtijd is begonnen in Handelingen 2. El último tiempo empezó en Hechos capítulo 2. 2000 jaar geleden. 2000 años atrás. En wanneer eindigt die? ¿Y Dat weet je niet. cuándo va a terminar? No lo sabemos. In ieder geval is het zo dat ook die tekenen aan zon, maan en sterren ook wel zullen komen hoor. Pero de cualquier forma, estas señales en el sol, luna, estrella, todo eso va a acontecer. En als u uw Bijbel een beetje kent, Y si conoces tu Biblia un poco, dan weet u ook wanneer. tú sabes también cuándo. Gaat u maar kijken in het boek Openbaring. Lo puedes ver en el libro de Revelación. Want daar vind je die tekenen en wonderen aan zon, maan en sterren. Porque ahí tú vas a ver las señales en la luna, estrella y sol. Onze conclusie moet dus zijn dat we te maken hebben met een hele periode die de laatste dagen heet. Tenemos que concluir entonces que estamos hablando de todo un periodo que es los últimos tiempos. Er is nog iets waarover we moeten hebben met elkaar. Hay algo también que tenemos que hablar. Het koninkrijk van God en het koninkrijk der hemelen. El reino de los cielos y el reino de Dios. Kent u dat, het koninkrijk van God? ¿Tú conoces el reino de Dios? ¿Han escuchado el reino de Dios? Wel, hè? Ja, de Heer Jezus heeft erover gesproken. Jesús habló de esto. Nou, een heel bekend hoofdstuk daarvoor is Mattheüs hoofdstuk 13. Misschien kunt u even met mij meekijken. Podemos verlo también en Mateo capítulo 13. Mateo capítulo 13. Een van mijn geestelijke vaders, Uno de mis padres espirituales, hoewel ik er al heel lang geleden is, aunque sea mucho tiempo atrás, heeft gezegd, me dijo, als je Mattheüs 13 kent si conoces Mateo capítulo 13 en Openbaring 2 en 3, y Revelación 1, 2 y 3, dan ken je
Gods plan met de toekomst. ¿Conoces el plan de Dios para el futuro? Ik vond het als jongeman heel erg eigenaardig. Yo lo veía como joven un poco, raro. Ik vind het heel erg raar, maar ik moet nu zeggen dat hij gelijk heeft. Pero ahora te tengo que decir que él tiene razón. Want Mattheüs hoofdstuk 13 gaat over 8 gelijkenissen. Porque Mateos capítulo 13 habla de 8 En dan gaat 8 gelijkenissen. parábolas. Ja, paraboles. Ja. 8 gelijkenissen. En deze 8 gelijkenissen maken een hele overzicht van de tijd tot aan de wederkomst van de Heer Jezus. Y esas parábolas explican el tiempo hasta la vuelta de Jesús. En ik heb daar nu geen tijd om over te spreken. No puedo ahora hablar sobre todas ellas. Maar we kunnen wel een paar dingen uitlezen. En ik wil lezen Mattheüs 13 vers 24. Pero podemos leer Mateo 13 versículo 24. Dat gaat namelijk over de gelijkenis van het onkruid in de tarwe, onder de tarwe. Hablas del trigo y la cizaña, sí. Nee, Dan staan we vers 24. Een andere gelijkenis hield hij hun voor en zei: Jesús les contó otra parábola y dijo: het koninkrijk der hemelen is gelijk geworden aan een mens die goed zaad in zijn akker zaaide. En terwijl echter de mensen sliepen, kwam zijn vijand en zijn dodelijk midden tussen de tarwe en ging weg. El reino de los cielos es como un hombre que sembró buena semilla en un campo, pero mientras todos dormían llegó a su enemigo y sembró malas hierbas entre el trigo y se fue. Let goed op wat staat. Het koninkrijk der hemelen is gelijk geworden aan. Aquí, léalo bien, dice, el reino de los cielos es como. En is dat anders van is gelijk aan? Ja, is okay. Er is een groot verschil in onze taal, in mijn taal, tussen het koninkrijk der hemelen is gelijk aan. Hay una diferencia entre el reino de los cielos es como. En het koninkrijk der hemelen is gelijk geworden aan. Y otro es el reino de los cielos se compara con. Die verandering zit ook in het Grieks. Eso también está en el griego. En ik denk dat het belangrijk is om daarop te wijzen. Y es bueno hablar sobre esto. Als we gaan kijken naar het koninkrijk van God, wat verwacht u dan? Cuando hablamos del reino de Dios, ¿qué esperas? Koninkrijk der hemelen, koninkrijk van God, wat verwacht u daar dan te vinden? ¿Qué quieres encontrar en el reino de Dios? Ik zal zeggen wat ik daar verwacht te vinden. Y yo te voy a decir lo que yo espero en el reino de Dios. Ik verwacht daar een koninkrijk vol van Gods heerlijkheid. Yo espero un reino que está lleno de la gloria de Dios. Met allemaal mensen die op God gericht zijn en God prijzen en eren en groot maken. Lleno de personas que están direccionadas a Dios y le alaban y le glorifican. Daar verwacht ik mensen te vinden die van harte God dienen en God gehoorzaam zijn en voor hem leven, dienaars van God in terug te vinden. Yo espero ver personas que están dedicadas a Dios y que están ahí en ese reino. Zoals dat de Heer Jezus dat zei tegen Nicodemus, dat je wederom geboren moet zijn om het koninkrijk van God te kunnen ingaan. Como Jesús dijo a Nicodemos que tienes que nacer de nuevo para entrar en el reino de Dios. Maar wat lezen we nu hier? Pero ¿qué leemos aquí? Hier lezen we dat het koninkrijk van God, het koninkrijk der hemelen, dat daar goed zaad was. Que aquí dice que en el reino de los cielos había buena semilla. En dat er plotsklaps een boos mens tussen komt en die strooit daar ander zaad op. Pero vino el enemigo y puso malas semillas. Namelijk boos zaad, kwaad zaad. Semillas malas de maldad. En wat vind je dan is dat koninkrijk van God, dat koninkrijk der hemelen, dat is niet meer zuiver goed. Y vemos que ya el reino de los cielos no es tan puro. Maar dat is gemengd. Pero está Goed en kwaad. mezclado de buenos y malos. Goede mensen en kwaaie mensen. Buenas personas y malas En personas. het wordt toch het koninkrijk van God genoemd. Y todavía es nombrado como el reino de los cielos. Dat is bijna onbegrijpelijk. Eso no se entiende. En daar wijst de Heer Jezus op. Het koninkrijk van God ondergaat een verandering in de eindtijd. Y aquí está hablando Jesús que el reino de los cielos va a tener un cambio en los últimos tiempos. Want er komt namelijk ook nog een oogsttijd. Porque va a venir un tiempo de cosecha. Het blijft niet altijd zo, godzijdank. No se va a quedar así por siempre, gracias a Dios. Stel je voor dat het koninkrijk van God tot een eeuwigheid zou blijven, goed en kwaad door elkaar. ¿Te imaginas que el reino de los cielos se quedase por toda la eternidad, buenos y malas personas juntas? Dat gaat toch niet? God verbonden met het kwaad. Dios no se conecta con el mal. Nee,
gelukkig, daar zal een verandering plaatsvinden. Namelijk, daar komt het, wanneer de oogsttijd is aangebroken. Gracias a Dios que habrá un cambio cuando llegue el tiempo de la cosecha. Moet u even doorbladeren in hoofdstuk 13, vers 39. Y en el versículo 39, Dan gaat de Heer Jezus namelijk die gelijkenis uitleggen. Jesús va a explicar esta parábola. En dan hij zegt hij dit in vers 37. Lo dice el versículo 37. Hij nu antwoordde en zei, hij die het goede zaad zaait is de Zoon des Mensen. El que sembró la buena semilla es el Hijo del Hombre. De akker is de wereld. El campo es el mundo. De goede zaad zijn de zonen van het koninkrijk. Y la buena semilla representa los hijos del reino. En de dodelijk zijn de zonen van de boze. Y la mala, los hijos del maligno. De vijand die het gezaaid heeft is de duivel. El enemigo que siembra es el diablo. En de oogst is de voleinding van de eeuw. Y la cosecha es el fin del mundo. En de maaiers zijn de engelen. Y los segadores son los ángeles. En zoals de dodelijk verzameld en met vuur verbrand wordt. Y así como se recoge la mala hierba y se quema Zo zal en het el zijn fuego, de voleinding van de eeuw. ocurrirá también al fin del mundo. De Zoon des Mensen zal zijn engelen uitzenden en ze zullen uit zijn koninkrijk verzamelen alle aanleidingen tot vallen en hen die wetteloosheid doen en ze zullen hen in de vuurovenen werpen. El Hijo del Hombre enviará a sus ángeles y arrancarán de su reino a todos que pecan y hacen pecar. Los ahorrarán en el horno encendido donde habrá llanto y rechinar de dientes. Het koninkrijk van God, wat de Heer was komen te brengen, laten we maar zeggen in het boek de Handelingen. El reino de Dios que Jesús vino a traer en Hechos capítulo 2, Toen het evangelie gepreekt begon te worden, cuando el Evangelio se empezó a predicar, toen de apostelen predikten wereldwijd cuando los apóstoles empezaron a predicar en todo el mundo, en velen tot geloof kwamen in de Heer Jezus, y muchos vinieron a la fe en Cristo tot de dag van vandaag, hasta el día de hoy, en dat het goede zaad steeds maar meer naar kwam, y vino más y más buenas semillas, zien we ook al heel vroeg vemos que muy temprano, in het boek de Handelingen, en el libro mismo de Hechos, dat daar ook al het boze zaad kwam. que ahí ya empezó a venir malas semillas. Wat denk je van die tovenaar in Samaria, ¿Qué piensas de aquel que hacía hechicería en Samaria? die voor geld de Heilige Geest wilde ontvangen? Que quería recibir el Espíritu Santo por dinero. Kent u de geschiedenis? ¿Lo han reconocido en la Biblia? En wat denk je van die twee mensen, Ananias en Sapphira, ¿Y qué piensas de Ananías y Zafira? die zeiden dat ze voor een grote som geld het huis hadden verkocht? Que dijeron que por una cantidad habían vendido la En casa dat geld bij de voeten van de apostelen brachten. y que trajeron ese dinero a los pies de los apóstoles. En toen vroegen de apostelen van, is dit al het geld? Y el apóstol preguntó, ¿es todo esto el dinero? Ja, het is allemaal. Ellos dijeron, sí, eso es todo el Maar dinero. dat bleek niet allemaal en ze werden ten plaatse gedood. Y no era así, entonces ellos murieron en el mismo momento. Kijk, dan zie je goed en kwaad door elkaar heen. Y ahí empiezas a ver la buena y la mala semilla En dat is juntas. doorgegaan door de eeuwen heen tot vandaag aan dag toe in de kerk, in onze kerken en gemeenten. Y eso ha seguido por los siglos y hasta hoy en día todavía hay. Ik heb in ons land, in België, regelmatig overleg met medepastors. Muchas veces en mi país, en Bélgica, hablo con otros pastores En ik heb wel eens gevraagd aan een van mijn vrienden, pastores. y yo les pregunto a mis amigos pastores, Weet jij zeker dat alle mensen in jouw kerk 100% christen zijn? ¿tú estás seguro que todos los que están en tu iglesia son 100% cristianos? Niemand van ons durft daar zijn hand voor in het vuur te leggen. Nadie de nosotros nos atrevemos a poner la mano en el fuego por Dat eso. zou toch eigenlijk wel normaal zijn, dat iedereen in de kerk 100% christen is? Eso debería ser normal, que todos en la iglesia son 100% cristianos. En ik zou gelijk tegen iedereen hier in deze zaal willen zeggen, Y yo quiero decir a todos que están aquí en esta sala, ben jij christen of ben je geen christen? ¿eres cristiano sí o no? Ken jij de Heer Jezus Christus als je heiland en Heer voor je leven? ¿Conoces al Señor Jesús como tu Salvador y tu Redentor? Zo niet, Si no, dan behoor je bij dat boze zaad. perteneces a la mala semilla. Maar vandaag gaat het evangelie nog door. Pero hoy sigue el Evangelio Hij roept je op om je te bekeren. y te llama para el arrepentimiento, Dat je tot geloof komt in de Heer Jezus en je zonden en je schuldbeleid. para que vengas al Señor Jesús y te arrepientas y consigas perdón En de dat je dan van pecados vandaag hem gaat dienen. y que desde hoy empieces a servirlo. Dan ben je veranderd geworden van een kwaad, boos zaad in goed zaad. Ahí eres cambiado de mala semilla a una buena En dan mag semilla je de Heilige Geest ontvangen. En door de kracht van de Godsgeest die op aarde leeft. y puedes recibir el Espíritu Santo, el poder de Dios que está en la tierra. Dan hoef je in de oogsttijd, zoals we gelezen hebben, Y entonces en el tiempo de la cosecha
niet eruit gehaald te worden om verbrand te worden. No vas a ser sacado para echado al fuego. Maar mag je worden verzameld om in de schuren te zijn van de zegen van God. Pero serás entonces recogido para estar Amen. en el almacén de Dios. Wij verwachten, dat is de oogsttijd, dan komt Jezus terug. Ese es el tiempo de cosecha que Jesús volverá. We gaan door met het vervolg, want we moeten verder kijken en hoe het nou in elkaar steekt. Vamos a Is ver. de eindtijd dan al begonnen? ¿Ha empezado los últimos tiempos? Ja, Sí. dat is de conclusie die we moeten trekken. Esa Als es we la het schrift conclusión que lezen. sacamos de lo que hemos leído. En hoe is het dan begonnen? Y Heel cómo- eenvoudig. ¿Y cómo ha empezado? Heel eenvoudig. Toen de tijden van de volkeren begonnen. Cuando empezó el tiempo de los gentiles. En de tijd van de volkeren begon toen Jeruzalem vertreden werd door de heidenen. El tiempo de los gentiles empezó cuando los gentiles entraron a Jerusalén. En wanneer is dat dan geweest? ¿Y cuándo fue esto? Dat is geweest 538 jaar voor Christus. Eso pasó 538 antes de Cristo. 2500 jaar geleden. Eso sería 2500 años más o menos atrás. Sinds die tijd is God begonnen aan zijn eindtijd. Aan zijn eindtijd. Y de ahí empezó Dios entonces con los últimos tiempos. En tot wanneer gaat het door? ¿Hasta dónde irá? Totdat Jeruzalem bevrijd zal worden van de heidenen. Hasta que Jerusalén sea libre de los gentiles. Jazeker. Ook Jeruzalem heeft een rol in de eindtijd. Claro, Jerusalén también tiene su parte en los últimos tiempos. Ik wil even snel denken, maar volgens mij staat in het boek Openbaring nergens de naam Jeruzalem. Dan alleen helemaal aan het eind het nieuwe Jeruzalem. Si vemos en Juist? 11 vers 8. Daar staat de stad. Ik kijk voor je gelijk. Het zou waar kunnen zijn hoor. Vamos a, en Revelaciones no habla mucho de Ja, Jerusalén. dus, ja, maar dat is Jeruzalem. Dat wou ik inderdaad ook zeggen. Je hebt helemaal gelijk. Maar de naam staat er niet. Daar ging het mij om. De naam Jeruzalem staat er niet. El nombre no está, el nombre de Jerusalén no está sino hasta el final. Maar onze broeder heeft helemaal gelijk. En er wordt wel indirect verwezen naar de stad Jeruzalem. Se habla indirectamente sobre Jerusalén, pero Jerusalén solo al final. En daar zie je dus dat Jeruzalem wel degelijk nog een rol heeft te spelen in de eindtijd. Y vemos que Jerusalén tiene un rol en los últimos tiempos, su parte. En dat gaat dus door tot aan de wederkomst van de Heer Jezus Christus. Y eso seguirá hasta la vuelta de Jesús. En als je dat zou gaan lezen, dan bij hoofdstuk 11 vers 2 haalt dat zo mooi aan. En el capítulo 11, versículo 2 lo recuerda. Dan zie je dat deze stad 42 maanden vertreden zal worden. Ves que esta ciudad sería pisoteada 42 meses Of 1260 dagen. o 160 días. Of tijd en een halve tijd. No, 1260 días o tiempo y medio tiempo. Inderdaad, ja. En dat zijn uitdrukkingen die je in de Bijbel kunt terugvinden. Y esos son expresiones que puedes volver a ver en la Biblia. En als je gaat uitrekenen, staan die allemaal op 3,5 jaar. Y si lo calculas, eso se trata de 3 años y medio. Ik noem dat maar even, want het is ongelooflijk belangrijk. Als je het boek Daniel gaat bestuderen, kom je dat nog een keer tegen. Y eso también lo puedes encontrar en el libro de Daniel. Wat we dus moeten concluderen is dit. De tijden van de volken begonnen bij de verovering van Jeruzalem door Nebukadnezar. Entonces tenemos que concluir que el tiempo de los gentiles empezó cuando Nabucodonosor entró en Jerusalén y va hasta el libro de Revelación. Wat hebben we nog meer? Nou, eerst nog wel eens even in het schema te gaan kijken naar wat we tot nu toe hebben gehad. Dit hebben we gehad, hè? Dat kent u wel, hè? Aquí vamos a ver otra vez en el esquema lo que hemos ya tratado. Het blijft uiteindelijk wel in de tijden van de volken over. O sea que ahora estamos en el tiempo de los Al gentiles. het andere doen we even weg. Dan gaan we nog een keer naar kijken om een keer te zien hoe het in elkaar steekt. Ahora vamos a ver cómo está el tiempo de los gentiles. Helemaal links is het begonnen, wat ik al gezegd heb. Jeruzalem is in bezit genomen van de volkeren. Helemaal links, 538 jaar voor Christus. Vemos que 538 años antes de Cristo, Nabucodonosor entró en Jerusalén, el tiempo de los gentiles. Dit is het kruis, dat herkennen we wel. Midden in de tijd zou je kunnen zeggen, maar ik moet hier wat meer dingen neerzetten zo meteen. Aquí está el tiempo, la cruz, que cuando vino Jesús. Bij het kruis van de Heer Jezus is hij ten hemel gevaren daarna. En vervolgens is de Heilige Geest gekomen op hetzelfde moment. Jesús entonces fue al cielo luego y vino el Espíritu Santo.
Want vervolgens komt de Heer Jezus straks terug. De komst van de Messias en de bevrijding van Jeruzalem. Pero Jesús volverá y Helemaal aan het eind van de tijd. liberará a Jerusalén al final de los tiempos. En dan begint het 1000-jarige vrede. Y entonces empezará los 1000 años de En natuurlijk paz. hierna de eeuwigheid. Y luego la eternidad. Maar meer kan niet op mijn scherm worden. Pero más no pude poner el esquema. Voor ons is van belang dat we beginnen hier in Jeruzalem. Para nosotros es bueno empezar el tiempo de los gentiles En dat hier de Heer Jezus terugkomt en Jeruzalem bevrijd wordt. y que ahí vuelve el Señor Jesús y liberte Jerusalén. En wij weten dat de Heer is gekomen, hier gestorven, opgevaren ten hemel en de Heilige Geest gekomen. Y sabemos que Jesús vino, murió por nosotros, resucitó y fue al cielo y el Espíritu Santo fue derramado. En dit is de periode van vandaag. Y ese es el periodo de hoy en día. Ik denk dat wij dat wel herkennen. Eso es lo que conocemos. Oké. Maar er is meer. Want we hebben gelezen over de laatste dagen in de Pinksterdag. Hemos leído que los últimos tiempos también influyen en el día de Pentecostés. Ik heb het net uitvoerig uitgelegd, wat de Pinksterdag precies is. He explicado lo que se trata del día de Pentecostés. We hebben gezien, de Heilige Geest is gekomen. Vimos que el Espíritu Santo bajó. Het is begonnen in Handelingen hoofdstuk 2. Empezó en Hechos capítulo 2. 33 jaar na Christus ongeveer, hè. Más o menos 33 años después En de dat gaat Cristo. evenzeer door tot de dag van vandaag. Y esto sigue hasta el día de hoy. De doop met de Heilige Geest El bautismo con el Espíritu Santo is begonnen in Handelingen hoofdstuk 2. empezó en Hechos capítulo 2 Het vindt telkens opnieuw plaats wanneer mensen zich bekeren tot de Heer Jezus Christus. y sigue todavía hasta hoy cuando las personas se convierten en Cristo. Ontvangen de Heilige Geest. Reciben el Espíritu En God Santo kan door zijn geest door deze mensen heen werken in deze periode. y por medio del Espíritu Santo Dios trabaja con esas personas. Dat is wat God bedoelt te doen vandaag aan de dag. Y eso es lo que hace Dios hoy en día. Weer terug dat schemaatje. Je zou kunnen zeggen, dus de laatste dagen, weer een schema netjes neergezet. De laatste dagen begonnen in Handelingen 2, maar gaan ook door tot aan de wederkomst van de Heer Jezus. Y entonces los últimos tiempos empezó en Hechos capítulo 2 y va hasta la vuelta de Cristo. Precies. Tot slot, de oogsttijd, ook nog over gehad. También hemos hablado del tiempo de cosecha. Dat is het oordeel over de goddelozen. Eso es el juicio sobre los incrédulos. We hebben dat gezien aan de hand van het koninkrijk der hemel, het koninkrijk van God. Hemos visto cuando se habla del reino de Dios. Hebben we daar gezien en dat... pardon, ik heb de tekst kwijt. Hebben we gezien in Matthäus hoofdstuk 13. Y hemos visto en Mateos capítulo 13. Maar het gebeurt pas in het boek Openbaring. Pero eso solo pasa en el libro de Revelación. Daar vinden we prachtige tekenen en wonderen aan de hemel. Vemos señales en el cielo. Maar dat vind je verder, dat de goddelozen worden gestraft, worden geoordeeld door God. Y también ahí ves en Revelación que los incrédulos son castigados por Dios. Als we studies houden over het boek Openbaring, Si el estudio fuera sobre el libro de Revelación, dan ga ik meestal hoofdstuk aan hoofdstuk gewoon door. En dan ontdek je dat mensen ineens zien van, hé, het gaat in het boek Openbaring niet over het oordeel van de gelovigen. y tú puedes ver, si fuera del libro de Revelación, si fuéramos por capítulo, tú ves que no se trata del juicio de los creyentes, Maar het gaat dan over het oordeel over de ongelovigen. pero se trata del juicio sobre los incrédulos. God handelt in het boek Openbaring met hen die in opstand zijn tegen hemzelf. Dios trata con las personas que están contra Él. En hij bewaart de gelovigen. Y Él protege a los creyentes. Hij brengt het als het ware door de moeite heen, tot aan de komst van Christus aan het eind van het boek Openbaring. Y Él los lleva por toda dificultad hasta la venida de Cristo. Terwijl ze door die moeite heen moeten en de oordelen, de goddelozen worden geoordeeld en in de hel worden geworpen. Y los incrédulos son entre el juicio y son echados al infierno. In schema gezet zou je kunnen zeggen, zie je, koninkrijk der hemelen, koninkrijk van God, ik wil de discussie nu niet even voeren. El reino de los cielos. Begonnen hier in het boek De Handelingen, hoofdstuk 2, veranderd geworden tot een gemengde situatie. Het loopt door tot aan de komst van de koning. Entonces el reino del cielo empezó en Hechos 2 y está
mezclado entre buenas y malas semillas. Met aan het eind de oogsttijd. Y al final del reino de los cielos está el tiempo de cosecha. Omdat dan eerst al die ongerechtigheden worden weggehaald. Porque se han sacado todas las malas semillas. En Jezus terugkeert in het boek Openbaring hoofdstuk 19. Y Jesús vuelve en Revelación capítulo 19. En daar vindt een koninkrijk van alleen nog maar goed zaad. Y ahí estará solo un reino de buenas semillas. En die komen allemaal in het geweldige vrederijk terecht. Y llegarán al reino de milenial de Cristo. Ik heb het tot nu toe nog niet gehad over, laten we maar zeggen, de gemeente van de Heer Jezus Christus. Todavía no he hablado de la iglesia de Jesús. Heb je die gehoord? Ik heb het gehad over de laatste dagen, ik heb het gehad over het koninkrijk. Yo he hablado de los últimos tiempos, del reino de los cielos, pero no he hablado de la iglesia. Ik ga nu iets zeggen over de kerk van de Heer Jezus Christus. Yo voy a decir algo sobre la iglesia de Cristo. Dat is ook belangrijk. Porque es muy importante. Maar ik doe dat nu als laatste, weet je waarom? Lo nombro por último, ¿sabe por qué? Wij vergeten zo heel gemakkelijk de laatste dagen en koninkrijk der hemelen, wat dat precies inhoudt. Vergeten we gemakkelijk. Y nosotros olvidamos muy fácilmente de qué se trata en los últimos tiempos, el reino del cielo. Wij spreken heel gemakkelijk over de kerk van God. Hablamos muy fácilmente sobre la iglesia de Dios. De kerk is belangrijk, de gemeente is belangrijk. La iglesia es importante, la iglesia Amen, dat is inderdaad belangrijk. es muy importante, amén. Maar het is maar een stukje van Gods plan. Pero es solo una parte del plan de Dios. Gods plan gaat veel verder dan alleen maar de kerk van Jezus Christus. El plan de Dios va más de solo la iglesia de Cristo. Ja, de kerk van de Heer Jezus Christus is zeer waardevol voor de Heer. La iglesia es muy valorosa para el Señor. Hij wordt genoemd de bruid van het lam. Es nombrada como la novia del Cordero. En iedereen die getrouwd is. Y todos los que son casados. Ik weet nog wel de tijd van dat hij een leuk meisje of een leuke jongen vond. Reconocen que cuando encontraron a su novia. En zeker wel, zeker toen je tot huwelijk, tot man of vrouw gevraagd had. Y cuando entraron en el matrimonio. En toen de man zijn vrouw helemaal gevraagd had, was het de bruid geworden. Y cuando el hombre pidió el matrimonio a su esposa. Niets kostbaarder is in zijn leven dan die vrouw. Nadie es más valoroso para él que esa novia que tiene. En dat is bij de Heer Jezus Christus ook zo. Y para el Señor también es así. Zijn kerk, zijn bruid, su iglesia, su esposa, is voor hem zeer kostbaar. es muy valorosa. Ja? En hij heeft er een hele bijzondere zorg voor. Y él la cuida con mucha cautelosidad. En daarom heb ik het ook maar even in het schema gezet. Ook die kerk van de Heer Jezus Christus. Y aquí ponemos la iglesia de Jesucristo. Hoort bij het koninkrijk. Es parte del reino. Hoort bij de laatste dagen. Es parte de los últimos días. Pero, ahora viene. Voordat de geweldige oogsttijd aanbreekt. Antes que venga la gran cosecha y que Dios empieza su juicio sobre el mundo. Neemt hij zijn bruid tot zich. Él toma su esposa para sí. En hoeft zijn bruid niet door die afgrijselijke jaren heen van het boek Openbaring. Y su iglesia no tendrá que pasar por esos tormentos del libro de Revelación. Mag u daar vragen over stellen? Hay preguntas. Als u daar moeilijk bent, mag ik er straks vragen over stellen. Ik begrijp best dat dat moeilijk is. Si te es un poco difícil, más tarde podrás hacer preguntas sobre Maar het is eso. een geweldige zegen wat we weten. Pero es una bendición poder saber esto. Dat de kerk van de Heer Jezus Christus Que la iglesia del Señor Jesús tot hem genomen wordt voordat die afgrijselijke, nou zeggen, oogsttijd zal aanbreken en de oordelen van God over deze aarde komen. que Él sea quitada de la tierra antes que llegue todo el juicio de Dios para el mundo. Goed. Even de tijd in de gaten houden, we goed kijken wat we kunnen doen met elkaar samen. Hè? Want de belangrijke vraag, waar loopt het op uit, is eigenlijk de vraag waar we het laatste half uur ons mee gaan bezighouden. La pregunta de dónde culminará esto, lo que vamos a hablar esos últimos media hora. U hebt dit schema al gezien. Tú has visto el esquema. Dat hebben we gesproken over het 1000-jarige vrederijk. Hemos hablado del 1000 años de paz. Een vrederijk waar de Heer Jezus koning in zal zijn. El reino milenial de Cristo, donde Cristo es el rey. Het koninkrijk van God zou je dat moeten noemen. Eso sería nombrado entonces el reino de Dios. Het is het koninkrijk van God wat op aarde er zal zijn. Dat moeten we eens eerst goed vaststellen. Eso es el reino de Dios que desciende mismo sobre la tierra. In de katholieke landen, u kent dat wel. En los países católicos tú puedes reconocer esto. Er wordt heel vaak gedacht dat het koninkrijk van God iets in de hemel is.
Se piensa mucho que el reino de Dios es en el cielo, Want Petrus heeft de sleutels daarvan. porque Pedro tiene la llave. We weten allemaal dat er beelden zijn dat Petrus aan de poort van de hemel staat met zijn sleutels en die kan openen en dicht doen. Hè? Y hay muchas estatuas de Pedro con la llave del cielo Ja, que wij puede lachen dan ook, abrir y het is cerrar. terecht, ik lach met u mee. Maar je moet zo eens moeten weten hoeveel mensen dat echt geloven. Pero tú te ríes, pero hay muchas personas que creen esto. In het land waar ik ben tenminste. En als je, ik geloof in Zuid-Amerikaanse landen komt het evenzeer zo. Hè? Ecuador en heb ik wel van gehoord. Ja, y se ve mucho en los países sudamericanos. Ja. En men denkt dat echt op basis van de Bijbel, hè? Y ellos piensan así, y en base a la Biblia. Want de Heer heeft gezegd dat hij de sleutels van het koninkrijk der hemelen zal geven aan Petrus. Porque Jesús dijo que daría la llave de los reinos de los cielos a Pedro. En Mateo 16. Ja, dat kun je lezen. Maar het is een verkeerd begrip van het koninkrijk. Pero es una mala interpretación del reino. Het koninkrijk is niet in de hemel. El reino de los cielos, Ook al staat het koninkrijk der hemelen. aunque esté el reino de los cielos, Koninkrijken zijn er op aarde. el reino está en la tierra. Ja? Hier zijn koninkrijken, de hemel niet. Hier zijn koninkrijken. Aquí está el reino. En hier hebben we koningen en keizers. Aquí en la tierra se habla de reino y de reinado. Maar het koninkrijk van God, Pero el reino de Dios, het koninkrijk der hemelen, de los cielos, is een rijk op aarde es un reino sobre la tierra dat beheerst wordt door hemelse zaken. que es gobernado en cosas espirituales. Oftewel, de hemel regeert over de aarde. El cielo reina sobre la tierra, Oftewel, God zelf regeert op aarde. o Dios mismo reina sobre la tierra. Eigenlijk wat God bedoelde toen hij zijn volk door de woestijn leidde. Denk aan het volk Israël. En hij hen leidde door de tempel en de tabernakel. En Mozes en Aaron. Cuando Dios guiaba, por ejemplo, a su pueblo por el desierto, tabernáculos, la tienda, Aarón, Moisés, Dat zal in de toekomst opnieuw gebeuren in zeker opzicht. eso también pasará otra vez en el futuro en cierta Want parte. Jeruzalem zal de hoofdstad zijn van dat geweldige rijk. Porque Jerusalén será la capital de ese reino. Nu, laten we even punt voor punt met elkaar langslopen. Vamos punto por punto. 1. Het regeringschap van de Heer Jezus Christus is straks, wanneer hij terugkomt, een eeuwig koningschap. El reino de Jesús será un reino eterno. We gaan het samen lezen uit hoofdstuk 7 van het boek Daniel. Dat is toch wel belangrijk om dat nu al te lezen met elkaar. Vamos a leer entonces en Daniel capítulo 7. Daniel hoofdstuk 7. Ja, ik heb u al gezegd bij het begin Yo te dije desde el principio dat u sommige dingen van mij moet aannemen. que algunas cosas de mí tendrás que aceptarlas por sí. Want ik begin zomaar te citeren uit een Bijbelboek, het boek Daniel. Porque te cito de Daniel, En dat is ook maar een paar versen. son algunos versículos nada más. Maar je moet het eigenlijk in een heel groot context plaatsen, een heel groot verband plaatsen. Pero lo tienes tú también que ponerlo en todo el contexto. Nou, Daniel hoofdstuk 7 gaat over een droomgezicht van 4 dieren. En Daniel capítulo 7 habla de 4 bestias. Wie heeft het boek Daniel al eens bestudeerd? ¿Quién ha estudiado el libro de Daniel? Top, mooi. Is u wat opgevallen? Ja, natuurlijk. ¿Lo han visto? Weet je wat opgevallen is? Het boek Daniel begint met een droom in hoofdstuk 2. El libro de Daniel empieza con un sueño en capítulo 2. Dat is het eerste stuk van het boek Daniel. De koning droomt. Es el sueño del rey. En het tweede deel van het boek Daniel is het Daniel die droomt. La primera parte de Daniel es el rey que sueña y la segunda parte es Daniel mismo que Moet sueña. je vasthouden, hè? De koning droomt en God maakt dingen duidelijk aan de koning door de mond van Daniel. El rey sueña un sueño y Daniel lo revela al rey. Maar de Daniel droomt in hoofdstuk 7. Pero luego Daniel es el que sueña en capítulo 7. En dan maakt God iets duidelijk aan Daniel. Y Dios muestra algo a Maar Daniel, Nebuchadnezzar er niks van af weet. del cual Nabucodonosor no lo sabe. En er is een geweldige parallel. Ik heb dat niet meegenomen in een schema. Misschien toch wel meegenomen, ik kan het straks laten zien. Een geweldige parallel tussen Daniel 2 en Daniel 7. Y hay un paralelo muy bonito entre Daniel 2 y Daniel 7. Wie weet wat er in Daniel 2 gedroomd wordt? ¿Quién sabe lo que se soñó en Daniel capítulo 2? Las vacas gordas y las vacas flacas. Ja, zeg u maar. Daniel 2 gaat het over een beeld.
En Daniel 12 sueña una imagen grande, Ja? Het begint met een gouden hoofd, una cabeza de oro, een zilveren borst, una coraza koperen buik, de plata, una ijzeren benen barriga en voeten van ijzer en leem gemengd. pies de hierro IJzer en leem, ijzer en aarde. y clay. Ja. Tierra, sí. IJzer en leem. Het is met recht een reus op lemen voeten. Es un gigante con pies de tierra. Ja? Van boven top zwaar De la cabeza muy fuerte, en staat op een zeer zwak fundament. pero está en un fundamento muy débil que es de arena. Maar er is een parallel met Daniel 7. Pero hay un paralelo con Daniel capítulo 7, Want ook daar vinden we 4 dieren. porque ahí vemos 4 bestias. De eerste, in hoofdstuk 7 vers 4. La primera en el capítulo 7, versículo Leeuw, 4, die un lijkt león. op adelaarsvleugels. Un león que tiene alas como de águila. In hoofdstuk vers 5, een tweede, een beer gelijk. El versículo 5, la segunda es como un oso. In vers 6, een Versículo 6, panter una pantera, of een luipaard. un leopardo. Ja? En dan krijg je in vers 7, en daar wil ik even op wijzen, een vierde dier. Y en el capítulo 7 tienes la cuarta bestia. Dat zo erg eruit ziet dat God dat niet kan beschrijven. Era tan horrible que no se podía describir. Het kan niet vergeleken worden met een dier wat wij kennen. No es un animal que podamos describir como algo que conocemos. Er staat dit: vreselijk, schrikwekkend, geweldig sterk, ijzeren tanden, at en vermaalde wat overbleef en vertrad alles met zijn poten. Dice que el versículo 7 extremadamente horrible y poseía una fuerza desconocida, con sus grandes colmillos de hierro aplastaba y devoraba a sus víctimas. Het bijzondere van dat dier is dat hij een paar horens op zijn kop heeft. Y lo raro es que esta bestia tenía algunas, el versículo 8, que tenía cuernos en su cabeza. En tussen die horens komt er één bijzondere horen. Y entre esos cuernos nacía un cuerno más Die pequeño, heel verschillend en anders is. que era diferente y muy horrible. Ja, en die ogen die hadden vol van mensenogen was die horen en had een geweldige grootspraak. Y ese cuerno tenía ojos humanos y hablaba muchas cosas horribles. Dus we gaan in het tweede deel van deze middag er nog wel verder over spreken, over dat geweldige dier. Maar we lezen dan in vers 14. En la segunda parte de hoy vamos a hablar sobre esta bestia, pero leemos en versículo 14. Ja, vers 14. Hem werd heerschappij gegeven en koninklijke macht en alle volken en naties en talen dienden hem. Y se le dio autoridad, poder y majestad, todos los pueblos, naciones y lenguas lo adoraron. Maar wie is die voor die daar gegeven wordt? Wie is die persoon? Pero, ¿quién es esta persona? Dat is niet dat vierde dier, No es la cuarta bestia, maar dat is die persoon die in vers 13 staat, de zoon des mensen. pero esta es el que está en el versículo 13, que es el hijo de humano. Iemand van een mensenzoon gelijk. Era como hijo de hombre, Ja, iemand is als een mens gelijk. que era como un humano. Nou, we weten dus dat de uitdrukking de zoon des mensen of mensenzoon, Y sabemos que el hijo de hombre, o la expresión hijo de hombre, dat dat een uitdrukking is van de Heer Jezus. eso se habla de Jesús. Evident. Het is de Messias die komt, de zoon des mensen. En aan hem wordt een eeuwige heerschappij gegeven, Ya, entonces a Jesús les dado un reino eterno. die niet zal vergaan, zegt vers 14. El versículo 14 dice que no pasará En zijn koningschap is een onverderfelijke. y su reino jamás será destruido. En ook in vers 27 kun je dat lezen. Y también lo puedes leer en el versículo 27. Laten we even zo samenvatten kort. Vamos a traer un resumen aquí. De regeringen in de afgelopen eeuwen zijn van de een op de andere gegaan. Het ene dier volgde het andere dier op. Los reinos en los siglos pasados son una bestia cae y sigue la otra bestia que Het está eerste aquí. dier, het tweede dier, het derde dier, het vierde dier. La primera bestia, la segunda bestia, la tercera bestia, la cuarta bestia. Ja? En het wordt steeds slechter. Y se va empeorando cada vez más las bestias. Het begint met een leeuw. Empieza con un león, Dat gaat nog.
Todavía se puede. Maar dan wordt het een beer en een luipaard. Luego un oso y un leopardo. En dan wordt het een dier dat helemaal niet meer beschreven kan worden, zo erg is het. Y luego se pone un animal que es tan horrible que se no podía explicar. Maar wat ik wil zeggen is dat het een verdwijnt en het ander komt. Het een verdwijnt en het ander komt. Y aquí se trata de que una vez se viene y se va y luego viene la otra. Una se va y viene la otra. Jesús, Dan blijft hij tot de eeuwigheid. Él se permanece para toda la eternidad. Hij is de eeuwige die regeert. Él es el eterno que vive En niet mensen deze wereld. y no tendrá jamás fin. Daar gaat het over. Dat wil God ons duidelijk maken. Eso es lo que mostrar Dios muy claramente. In deze maatschappij verdwijnt alles. Het gaat weg, het komt weer wat nieuws en slechter. En esta sociedad viene las veces y se van, se pone peor, Maar komt hij, pero viene Él blijft hij tot de eeuwigheid bij ons. y Él se queda por toda la Tot de eternidad. eeuwigheid. En zijn regering is een eeuwige regering. Y su reino es eterno y jamás tendrá fin. En Gods heerlijkheid zal zichtbaar worden op deze aarde. Y Daar kijken we met y elkaar. la presencia de Dios será visible en todo el mundo. Daar is Jeruzalem, de stad van de grote koning. Y Jerusalén, la ciudad del gran rey. In Matthäus hoofdstuk 5 vers 35 kun je dat lezen. Dat is een kleine tekst, ik zal het u zo maar voorlezen. Daar wordt gezegd dat Jeruzalem is de stad van de grote koning waarbij gezworen kan worden. Y en Mateo 5:35 habla que Jerusalén es la ciudad del gran rey. Maar waarom is die stad nu ineens zo belangrijk? ¿Y por qué es esa ciudad tan importante? Nou, omdat in die stad de woning van God komt. Porque en esa ciudad vendrá la habitación de Dios, Dan moet ik een beetje uitleggen wat la het is. casa de Dios. Dat is nou, casa de Dios. Het is voor ons een beetje moeilijk om dat goed te begrijpen. Para nosotros es un poco difícil poder entenderlo. Want wij zijn gewend, wij christenen, wij van de kerk van de Heer Jezus Christus, Porque nosotros como cristianos somos acostumbrados que somos la iglesia de Cristo. zijn gewend te denken dat de gemeente het huis van God is, de tempel van God is. Y decimos que la iglesia es el templo de Dios, la casa de Dios. Ja? En dat is waar. Y eso es verdad. Inderdaad, dat zegt de Bijbel duidelijk. Eso lo dice la Biblia muy claro. Maar daarom ook als de gemeente weg is van deze aarde en is opgenomen, Pero cuando la iglesia es tomada de este mundo, dan begint God opnieuw aan zijn huis in Jeruzalem. entonces Dios empezará otra vez con su casa en Die Jerusalén. tempel van Jeruzalem, die in het jaar 70 na Christus is verwoest geworden, El templo que en Jerusalén fue destruido en el año 70 después de Cristo, toen daar Titus die stad doorheen trok en die stad platbrandde, cuando el emperador Titus entró en la ciudad y destruyó todo, waar de Heer Jezus over gesproken heeft in Matthäus hoofdstuk 24. de lo cual también Jesús habló en Mateo 24. Weet je het nog? Lo Begin recuerdo. hoofdstuk 24. Dan zijn de discipelen samen en dan zitten ze op de heuvel, op de Olijfberg en kijken ze naar Jeruzalem. Cuando los discípulos estaban con Jesús y miraban a Jerusalén, En ze zitten samen met de Heer op een steen en kijken ze naar de stad. estaban ahí sentados y miraban la ciudad. En dan zegt een van die discipelen zegt tegen de Heer, kijk eens wat een geweldige tempelcomplex daar. Y dice, Señor, mira cuán bello templo está ahí. En de Heer Jezus antwoordt, Y Jesús responde, er zal geen steen op de andere gelaten worden. no se dejará ninguna piedra sobre la otra. En ze raken verontrust. Y ellos se pusieron nerviosos. Hoe kan dat gebeuren? Wanneer zal dat zijn? We kunnen allemaal lezen begin van hoofdstuk 24 van Matthäus. Lo puedes leer en Mateo 24 y os pregunto, ¿cómo va a ser eso y cuándo pasará? En dan begint de Heer Jezus aan die bijzondere reden over de laatste dingen. Y ahí también empieza Jesús a hablar sobre los últimos tiempos. En dat is letterlijk in vervulling gegaan. Geen steen op de andere is in vervulling gegaan toen Titus daar doorheen trok, die grote generaal van de Romeinen. Cuando el gran general de los romanos Titus entró en el año 70 después de Cristo, no dejó ninguna piedra sobre la En otra. toen kwamen ze hem rapporteren hoe het in de stad was. Y, Zeiden ze, er is geen leven meer, zeiden ze tegen hem. y cuando le reportaron de cómo estaba la ciudad, dijeron a él que no había vida en la Toen zei hij ciudad. tegen zijn generaal, trek opnieuw de stad door en laat niets overeind blijven. Verbrand wat je kan verbranden. Y Titus dijo a sus generales, ve otra vez a la ciudad y destrúyela completa y quema todo. En het is gebeurd. Y eso pasó. En wat zien we vandaag de dag? ¿Y qué vemos hoy en día? Jeruzalem Jerusalén herbouwd. está siendo reconstruida. Opnieuw weer herbouwd. Está siendo reconstruida. En het is sinds 1967 Y desde 1967 veroverd door de Joden. fue reconquistada por los judíos In de Zesdaagse oorlog. en la guerra de los 6 días. Ja? En ze hebben de hele stad in bezit genomen.
y tomaron la ciudad otra vez para sí. Ze kunnen nog niet doen wat ze willen. Todavía no pueden hacer todo lo que quieren. Het oude Jeruzalem is nog voor de Palestijnen. La antigua Jerusalén todavía está en manos de los Zij palestinos. hebben gezegd, Jeruzalem is de ene onverdeelde hoofdstad van de Joodse staat. Ellos dijeron que Jerusalén es la única ciudad que no está Onverdeeld. dividida. Ja, dat is het geval. Men wil vandaag die twee helften scheiden. Een stukje voor de Palestijnen, een stukje voor de Joden. Dat zal niet lukken. Hoy en día se habla mucho de partir una parte para los palestinos, otros para los judíos, pero eso no pasará. En we weten dat de gelovige Joden vandaag Y sabemos que los judíos que creen hoy bezig zijn, están activos, compleet plan klaar hebben liggen que tienen planes listos. om wat te doen. ¿Para hacer qué? De tempel te herbouwen. Para reconstruir el templo. Zullen de tempel herbouwen. Ellos quieren reconstruir el templo. En die tempel, dat zal opnieuw weer de woonplaats van God worden op aarde als Jezus terugkeert. Y el templo será la casa de Dios cuando Jesús vuelva otra vez. We gaan nog een geweldige tijd tegemoet. Y nos esperan bellos tiempos todavía. Een tijd van geweldige oordeel. Un tiempo de juicio. Maar uiteindelijk loopt het erop uit dat er een tempel komt in Jeruzalem waar God verheerlijkt zal worden en niet de Allah van de islam. Pero el final será que llegará el templo de Dios a Jerusalén, donde Dios será enaltecido y no el Allah de Islam. Waar Yahweh geprezen zal worden weer opnieuw door mensen die in God geloven. Que Yahweh será alabado otra vez por aquellos que creen en Dios. En een geweldige zegen zal zich van Jeruzalem verspreiden over de ganse aarde. Y bendición fluirá de Jerusalén para toda la tierra. Dat zal er gebeuren. Y eso pasará. Ja, zal iemand zeggen. Ya alguien dirá, Dat kan toch niet? Zal God nu weer terugkeren tot de materie van het Oude Testament? Terwijl hij nu in de geestelijkheid van de tempel van de christenen woont? ¿cómo puede ser que Dios va a volver a la materia si ahora estamos viviendo en lo que es el espíritu? Wij vergissen ons als we die twee met elkaar vermengen. Nosotros nos olvidamos que se pueden mezclar los dos. God zal zowel de ene kant doorwerken Dios trabaja de una forma als ook de andere kant. y también del otro lado. God is begonnen aan een woonplaats op aarde en hij zal op aarde zijn woonplaats hebben. Dios empezó con el proyecto de una habitación, un hábitat en la tierra, una casa y terminará con la casa. Maar dat verhindert hem niet te wonen in de harten van de mensen. Pero eso no le impedirá a vivir en los corazones de las En personas. wat vandaag zichtbaar en werkelijkheid wordt in de gemeente van de Heer Jezus. Lo que es también la iglesia de Jesús donde Él habita en los corazones. Vandaar ook dat we lezen in het boek Ezekiel. Y por eso leemos en el libro de Ezequiel. In de volgende heb ik hier neergeschreven een aantal zaken over Ezekiel. De herbouw van de tempel in Jeruzalem. La reconstrucción del templo en Jerusalén. Het herstel van offerdienst in de tempel in Jeruzalem. La restauración de los sacrificios en Jerusalén. Priesterdienst en tempeldienaren in Jeruzalem. Sacerdotes y trabajadores del templo en En Jerusalén. genezing en zegen voor alle volken vanuit Jeruzalem. Y bendición y sanidad para todos los pueblos desde Jerusalén. Ik krijg de neiging om het boek Ezekiel met jullie te gaan beginnen. Yo estoy como y quiero compartir Ezequiel con ustedes. Ja, maar het mooie van het boek Ezekiel is dit. Pero lo bonito del libro de Ezequiel es esto. In de eerst weer de vraag. Wie heeft Ezekiel wel eens gelezen? ¿Quién ha leído Ezequiel? Ja? Begrijpt u er iets van? ¿Entiende algo de Ezequiel? Ik vind het een moeilijk boek. Yo lo veo un libro muy difícil. Echt een heel moeilijk boek om te lezen. Maar ik moest erover spreken in de gemeente in België. Y yo tuve que compartirlo en la iglesia de Ik heb Bélgica. het door op mijn bureau gezet en die God gebeden om licht erover. Y yo oré y pedí a Dios que me revelara sobre esto. En ik ben opnieuw gaan lezen. Het boek Ezekiel beginnen bij 1 vers 1 en helemaal aan het eind gebleven. Aan het eind helemaal. Yo leí otra vez desde el principio hasta el capítulo 47, el final. Hasta el final. Y que encontré cosas bellas. Pero tienes que persistir para seguir leyendo. Cuando llegas al capítulo 10 dices, yo paro porque no entiendo nada, pero tienes que seguir leyendo. ¿Tú sabes que es hermoso el libro de Ezequiel?
ves, por ejemplo, en el capítulo 6, dan zie je dat hij de tempel verlaat. ves que él sale del templo En dan begint hij langzaam de stad te verlaten. y luego sale de la ciudad En dan komt hij bij de Olijfberg. y llega hasta el monte de los olivos En dan ineens zie je hem verdwijnen naar de hemel. y lo ves que se va al cielo. En je denkt, oh, verschrikkelijk. Oei. Nou heeft God zijn volk verlaten. Y tú ves, oh, qué terrible, Dios dejó su pueblo. En inderdaad, het is verschrikkelijk. Y es horrible, Want als God niet meer in Jeruzalem is, porque si Dios no está con Jerusalén, dan zie je dat de heidenen, de vijanden, de overhand krijgen in Jeruzalem. ves que los enemigos cogieron Jerusalén. En dat wordt uitvoerig beschreven tot en met 11 hoofdstuk. Als ik me goed herinner, in de 40, ergens, ja precies, in de 40. Y eso sigue así hasta el capítulo 40. En wat gebeurt dan? Wat gebeurt er dan? ¿Y qué pasa en el capítulo 40? Dan zie je dat er herstel komt. Ves que vuelve una restauración. En dan zie je dat er herstel komt van de tempel, herstel van eredienst. En wat gebeurt er dan? Y ves que es restaurado el templo, la adoración. Dan zie je diezelfde heerlijkheid die aan het begin van het boek Ezekiel verdwenen is. Y ves que aquella gloria que salió en el principio del libro de Ezequiel, Die komt terug vuelve otra vez. in hoofdstuk 45. Y yo creo que en el capítulo 45. Dan komt hij terug. Y vuelve. God verlaat zijn stad niet. Dios no abandona su ciudad. Mag misschien tijdelijk even weg zijn. Él puede haber salido por un tiempo Om zijn volk te tuchtigen en weer terug te brengen tot hem. para traer su pueblo otra vez a él. Maar er is een eeuwig verbond met God. Pero hay un pacto eterno con Hij Dios. zal zelfs een nieuw verbond met het volk oprichten. Él hará un nuevo pacto con ellos también. We zullen weer in de wetten van God in hun hart geschreven raken. Y será puesto las leyes de Dios en sus corazones. En vervolgens zie je dat dat volk weer helemaal op God gericht zal worden. Y tú verás que el pueblo otra vez se direccionará a Dios. En dan mag je iets opzoeken, het boek Ezekiel. Y puedes buscar algo en el libro de Ezequiel. Helemaal aan het laatste vers van het boek Ezekiel moet je eens opzoeken als je wilt. Y puedes decirme lo que encuentras. Laatste vers van het boek Ezekiel, Ezekiel 48. Ezequiel 48, el último versículo. Gevonden? ¿Ya encontraron? vers 35. Nou, lees het maar voor. ¿Quién lo puede leer? El terrible procederá de 18.000 y desde aquel día el nombre de la ciudad será Jehová está allí. In het Nederlands betekent het, en de Heere is al daar. Y significa aquí habita el Señor. Daar ging het mee. Wat je dus ziet, helemaal aan het eind van het boek Ezekiel, is het Jeruzalem waarvan gezegd wordt, God is daar, de Heere is daar. Y ves al final de Ezequiel que dice que Dios está en Jerusalén otra vez. De God die in het boek Ezekiel de stad verlaat, El Dios que abandonó Jerusalén en el principio de Ezequiel, eindigt met te zeggen, ja maar wacht even. Finaliza Dit is mijn diciendo- woonplaats opnieuw, Jeruzalem. finaliza diciendo, hey, pero espera un momento, al final yo estaré con De ellos. stad van de grote koning. La ciudad del gran De rey. tempel des Heeren is weer hersteld. El templo del Señor es De restaurado. offerdiensten zijn hersteld. Empezaron las ofrendas En God wordt vanaf deze aarde groot gemaakt en verheerlijk. y Dios será alabado y glorificado por todo el mundo. Er stond nog iets over Gods heerlijkheid op aarde. Nee, zeg, de andere, sorry, er is nog eentje te... Ja, Gods heerlijkheid op aarde, als in Ezekiel 48 vers 35. Dat kun je prachtig vergelijken met wat je vindt in het boek Openbaring. Esa parte de Ezequiel 48, 35 lo puedes comparar también lo que encuentras en el libro de Revelación. Want dit soms. ¿O no? Helemaal aan het eind van het boek Openbaring vinden we Al final del libro de Revelación tú ves het nieuwe Jeruzalem dat uit de hemel neerdaalt naar deze aarde. una nueva Jerusalén que baja del cielo a este mundo. Openbaring 22. Apocalipsis 22. 22, ja. Dan zie je dat de hemel, dat is een kubusche vorm, dat u dat ongetwijfeld wel eens gelezen. En het is de woonplaats van God die uit de hemel neerdaalt naar deze aarde. Y es la morada de Dios que desciende del cielo a este mundo. En die, ja, waar komt die eigenlijk neer? Dat is een heel moeilijk hoofdstuk, vind ik altijd. Want er staat niet dat hij op aarde neerkomt, die daalt alleen maar neer. Waar naartoe dan en waarop dan, dat staat er niet bij. No dice a dónde baja, pero solo dice que bajas una nueva Jerusalén. Je zou kunnen zeggen dat Jeruzalem van het boek Openbaring en dat Jeruzalem van deze aarde, deze stad hier in Israël,
Y podrías decir que la nueva Jerusalén que baja y la Jerusalén de Israel aquí, Dat hoort bij elkaar. que son una. Het is niet voor niets dat ze alle twee Jeruzalem heten. No es por nada que las dos se llaman Jerusalén. En je zou kunnen zeggen, de ene is een letterlijke stad, de stad die daar ligt in Jeruzalem. Podrías decir que una es la ciudad, literalmente la que está ahí en Jerusalén, Maar er daalt uit de hemel een geestelijke stad neer. pero que desciende del cielo una ciudad espiritual Die wordt notabene genoemd que será nombrada de vrouw van het lam. la esposa del Cordero, En die is gebouwd op de fundamenten van de apostelen, y que es van de 12 apostelen. construida en los fundamentos de los apóstoles. En die horen dus kennelijk bij elkaar. O sea que las dos van juntas. Je zou kunnen zeggen, een zichtbare stad op aarde. Tú digas entonces una iglesia, una ciudad visible en la tierra, Met daarbovenop een geestelijke stad, die stad is Jeruzalem. y encima una ciudad espiritual, Jerusalén De espiritual, stad van mensen. la ciudad de personas. Ja? En als je in die stad gaat kijken, dan zie je bijna dezelfde dingen als in die aardse stad. Y si ves la Jerusalén celestial y la del mundo, ves que son idénticas, Met één groot verschil. con una diferencia. In die grote aardse stad is er een tempel. En la Jerusalén de la tierra hay un templo. In die geestelijke stad van mensen is er geen tempel. En la Jerusalén espiritual que desciende no hay un templo, Want God zelf is daar. porque Dios mismo está ahí. Dat wordt er duidelijk gezegd. En wat vind je er verder nog? Dan vind je dat vanuit die woonplaats van God in die geestelijke tempel, in die geestelijke stad, wordt er vanuit die woonplaats van God komt er een rivier. Y ves que de esa Jerusalén del cielo sale un río. Ja. Zoals er ook was in de tempel in Ezekiel. Y también así está en el templo de Ezequiel. In de nieuwe tempel borrelt er water op. Ezekiel 37 hebben we over gesproken. En Ezequiel dice que del templo sale aguas En die water dat vloeit naar de Dode Zee. y que va hasta el mar muerto. En dan kun je van gaandeweg steeds dieper in gaan. Eerst tot je enkels, tot je knieën, dan tot je middel. Y ahí podías entrar y cada vez se va a poner más profunda Je kunt erin zwemmen. y se podrá nadar. En dat water maakt dode zaken leven. Y esta agua hace de todo lo muerto, le da vida. Want de Dode Zee Porque el mar muerto zwemt weer vis in. va a haber otra vez pescado Dan in de toekomst. en el futuro. Maar in de geestelijke tempel, die andere tempel van mensen, zie je ook een rivier. Pero en la Jerusalén espiritual también ves un río Een rivier die uit de tegenwoordigheid van God komt. que viene de la presencia de Dios. En vervolgens aan beide zijden van die rivier zie je bomen groeien met vruchten. Y a cada lado de este río ves que crecen árboles con En frutos. die bladeren zijn tot genezing van de volkeren. Y las hojas son para sanidad de los pueblos. En datzelfde zie je in het boek Ezekiel. Ook daar groeien bomen die elke maand een vrucht geven. Y en Ezequiel también lo ves que al lado del río nacen árboles que dan vida. Enorm veel overeenkomst tussen die aardse stad en die toekomstige hemelse stad. Y entonces ves una buena conexión entre la ciudad del mundo y la ciudad celestial. In Amerika is er een Pat Murwick. En América hay un señor que se llama Pat Dat is Murray. een dame die kan heel goed schilderen. Es una mujer que puede pintar muy bien. Ze heeft een aantal foto's gemaakt van haar schilderwerk. En ik heb die dia's daarvan, die mag ik gebruiken. Y hizo algunas fotos de lo que ha pintado Misschien heb je y yo la wel uso. eens eerder gezien. Tal vez lo has visto En die antes. heeft geprobeerd het boek Openbaring uit te beelden naar wat er geschreven staat. Y ella trató de pintar todo lo que dice el libro de Daar zal ik Revelación. u straks nog meer van laten zien. Y después voy a mostrar algunas pinturas que ella hizo. Dit is het Nieuwe Jeruzalem, zoals het door haar getekend is. Een stad die straalt het goud uit. Él lo pintó de forma como estaba escrito, que una ciudad que brilla, Gebouwd op een fundament van de apostelen. fundada en los fundamentos de los apóstoles, Met een deur van een gouden, van een parel. De paarlenpoort die we daar vinden. una puerta de perla En ze daalt neer van God naar beneden. y baja del cielo abajo. En als je dan door die parelpoort gaat kijken, en je moet eventjes eraan wennen aan deze kleur, even goed kijken, dan zie je hier, dan kijk je door die poort als het ware, kijk je naar binnen. Y ves Zie je por dat? medio de las puertas, Hier vind je die rivier van het levend water. ahí ves el río de aguas Met een vivas, straat van goud die leidt op naar de tegenwoordigheid van God. con una calles de oro que llega a la presencia de Dios. Aan beide kanten van de rivier vind je de bomen van de vruchten, waarvan bomen tot genezing van de volkeren. A cada lado del río ves árboles para sanidad del pueblo. Hier vind je de woningen des levens waar de gelovigen kunnen wonen. Y a los lados las
casas de los creyentes. Hij is een beeld van wat we samen gaan. Es solamente una imaginación de todo lo que vamos a ver. Het is uitgebeeld natuurlijk, het is een beetje mensenwerk, begrijpt u natuurlijk ook wel, maar het geeft ons een idee van wat in de schrift geschreven staat. Es claro, un trabajo humano, pero nos da una idea de lo que está escrito ahí. Goed, en ik wil u daar graag mee op dit ogenblik mee nog even over kunnen nadenken. Y yo espero que ahora puedan pensar en todo lo que hemos hablado Maar we gaan nu even pauzeren. y vamos a hacer una pausa.